Guppy. Het is weer tijd voor Guppy. Blub, blub, blubby. Het is je eigen clubby. Hier komt Guppy. Hoi, leuk dat je weer naar Guppy kijkt. Nou, zoals je ziet staan hier allerlei schilderspullen voor me. Ja, want vandaag is nou echt zo'n schilderdag. Maar voordat we zover zijn, gaan we eerst even naar Beertje Bruin kijken. Kleine rakker Beertje Bruin is een wakker Beertje Bruin. Boefje, rakker, wakker, boefje, kleine Beertje Bruin. Hij is dol op mama Beer, maar op papa ook. Hij is dol op papa Beer, maar op mama ook. Kleine rakker Beertje Bruin is een wakker Beertje Bruin. Boefje, rakker, wakker, boefje, kleine Beertje Bruin. Beertje Bruin komt eten. Mama, mijn neus is bevroren. Zo koud. Wat heb ik een honger? Misschien heeft mama iets lekkers. Hap, mijn muts. Mama, trek jij mijn laarzen uit? Snel, snel. Een grote kom warme chocolademelk. Ik ga weer buiten spelen. Als ik tijd heb, wil ik nog wat lekkers. Boefje, rakker, wakker, boefje, kleine Beertje Bruin. Wat een boel schilderspullen heb ik hier, hè? Nou, ik laat jullie nu alle kleuren zien die ik gebruikt heb. Moet je maar kijken. Dit is rood, geel, groen, bruin en zwart. En ik ben dus al begonnen, zoals jullie al zagen. Het gras is al klaar, twee bomen heb ik geschilderd. En nu moet ik alleen mijn bloemetjes nog afmaken. Kijk. En de blaadjes eraan. Maar ik ben nog steeds niet klaar, want het is zomer. En daar wil ik een zonnetje bij. Zo. Wat wordt die mooi. Nou, dat is een mooie zon. Zo, maar ik ben nog steeds niet klaar. Want we gaan nu wel iets heel bijzonders schilderen. En ik hoop dat jullie weten en kunnen zien wat ik ga schilderen. Let op. Kijk. Wat zou dit nou zijn? Zien jullie het al? Allemaal zand wat boven de grond zit. En dat is een molshoop. Ja, en die heb ik geschilderd omdat Popje Poes op bezoek gaat bij Mopje Mol. Kijk maar. Een nieuw avontuur met de vriendjes. De vriendjes gaan op stap. Met Popje Poes en hondje Julius. En weer is er altijd bij. Een nieuw avontuur met de vriendjes. De vriendjes gaan op stap. Een nieuwe dag, het zonnetje schijnt. Op zoek naar avontuur. Het zonnetje schijnt, de vogels fluiten. Propje Poes ligt heerlijk te slapen in de tuin. Zou Beertje Beer ook slapen? Daar vliegt een mooie roze vlinder. Heel zachtjes gaat ze op het oor van Propje zitten. Hé, hey, dat kriebelt. Propje wordt er wakker van. Zodra ze de vlinder ziet, grijpt ze ernaar. Mis, dat is pech. Boem, met een plof valt Beer op de grond. Propje probeert opnieuw om de vlinder te vangen. Ze vergeet dat Beer op de grond ligt. Pas op, Propje! Maar het is te laat, daar valt ze al. Hallo, Propje! Blaft hondje Julius enthousiast. Wat kijk je vrolijk vandaag? Ga je meespelen in de wei?
Een paar minuten later zijn ze bij de wei. Hallo schaap Olle, speel je mee? Daar heeft Olle wel zin in. Hoi allemaal, kwekt eentje Wiebel. Hij is bij het hek en kijkt naar ze. Leuk dat je er bent, Wiebel. Speel je ook mee? Julius gooit de bal naar Propje. Propje, let er niet op. Zij kijkt naar de vlinder. Laat die vlinder toch met rust, roept Julius boos. Maar Propje is eigenwijs. Ze wil de vlinder vangen. Ja, hebbes. Kwaad komt Julius op haar toegelopen. Laat onmiddellijk die vlinder los, Propje. Anders duw ik je omver. En dat gebeurt. Hij geeft haar een duw en de vlinder vliegt weg. Auw, je hebt me pijn gedaan. Boos kijkt ze naar Julius. Ik speel lekker toch niet meer mee. Mopperend gaat ze met Beer in het gras zitten. Ineens wordt ze omhoog geduwd. Wat gebeurt er nu? Een berg zand verschijnt en Propje en Beer vallen om. Bang geworden loopt ze terug naar de anderen. Oh, help, daar verschijnt nog een berg zand. Voorzichtig loopt ze achteruit. Bij het beekje blijft Propje staan. Wat moet ze nu? Plotseling verschijnt er weer een berg zand. Zonder na te denken springt ze naar achteren. Plons, arme Propje. Ze is in het water gevallen. Help, roept ze angstig. Snel komen de anderen. Wat is er gebeurd? Roepen ze nieuwsgierig. Nou, dat! Propje wijst naar de berg zand. Ondertussen hijsen Julius en Wiebel haar uit het water. Kijk, roept Olle verbaasd. Daar komt weer zo'n berg. En daar weer een. Laten we weggaan, fluistert Julius. Maar Wiebel, die nooit bang is, zegt... Nee, wacht. Ik wil wel eens weten wat hier gebeurt. Wiebel graaft wat zand weg. Ineens voelt hij iets harigs. Hela, wie hebben we daar? Ik ben Mopje, zegt het harige dier vrolijk. Ik ben een mol en woon onder de grond. Wil je mijn huis zien? Eén voor één kijken ze naar binnen. Ze zien helemaal niets. Alles is donker. Heb jij geen licht? Wil Julius weten. Wij mollen kunnen niet zo goed tegen licht, dus het is bij ons altijd donker. Nou, dag hoor. En weg is de mol. Snel pikt ze Beer mee. Hé, dat is mijn beer. Geef terug, schreeuwt Propje. Maar de mol luistert niet. Wat nu? Vragend kijkt ze eentje Wiebel aan. Wacht maar, Propje. Ik stamp wel even. Dat vinden mollen vast niet leuk. Wiebel begint stampen en Julius stampt mee. Hou op, horen ze Mopje schreeuwen. Mijn hele huis stort in. Dan eerst mijn beer terug, schreeuwt Propje moedig terug. Mopje geeft de beer een Propje terug en zegt... Nou, beer was toch te groot voor mijn huis. Nou, doei. Hij verdwijnt weer onder de grond. Met Beer stevig omarmd zegt Propje even later... Zullen we met de bal verder spelen? Alleen als je van de vlinder afblijft, zegt Julius streng. En dat belooft Propje. Vrolijk spelen ze met de bal. Beer kijkt vanuit het gras toe. Op zijn ene oor kriebelt iets. Het is de vlinder. Wat was dat leuk met de vriendjes? De vriendjes zijn weer thuis. Dag Propje, tot ziens maar weer. Dag Julius, dag lieve Beer. We zien elkaar de volgende keer bij een heel nieuw avontuur. Er staat ook een molletje op mijn tekening, die heb ik net geschilderd. Ja, en de mol die heeft een grote molshoop boven de grond gemaakt en onder de grond een gang. En die gang die gaat helemaal naar zijn huisje. En dat huisje van de mol, dat zit hier. En hier heb ik de mol geschilderd. Maar ik ben nog niet helemaal klaar. Nog een heel klein neusje erbovenop. Een roze neusje. Want dat hebben molletjes. Roze neusje. Roze neusje. En hij heeft een hele grote hand. En daarmee zwaait hij jullie gedag. Morgen is er weer een nieuwe guppy. Dus tot morgen, guppies. Dag. Dag, zegt het molletje. Dag, dag, guppie. Het is weer afgelopen. Dag, dag, guppie. Heb je weer genoten?
dag.